lukt net. Wie is dat dit erachter zit? Dan ben ik er natuurlijk mee helpen. Is dat familie van u of wat? Ja. Zoon, kleinzoon? Nee, dat is van een nichtje van mij. Zo. En wat ziet je nou doen? Samen met hij het verpakken? Ja, dat naar Vuren aan het halen. En waar moet het heen? Maar huis. En waar is dat? 2 uur verder. Al 2 uur verder. En is dat een... wil hij later boer worden of zo? Ik denk het niet. Nee? Maar dit keer helpen dus. Oh. En waarom zit hij nou gans erachter? Dan is het wachten dat ik terugkom met de volgende pak. Ik zet die hier 7 uur even bij elkaar. Maar je wordt net met dat pak aan het rijden en dan zet je nou weer heen neer. Ja. Wat is daar dan de bedoeling van? En dan sta ik de koude komen, de bussen. Ja? Die pikken allemaal die plastic kapot. Echt waar? Ja. En maar nou zet je hem heen neer, maar het moet eigenlijk door naartoe. Ja. En wie doet dat dan weer? Ik doe het zelf. Oh zo. En dat... Ja, even dubbel werk, maar... Oké. Maar ik zie wel dat je het modernste van het modernste materiaal hebt, hè? Dat bedoel ik. Ja. Hè? Wie al dus hè? Dit is van 60. Is dat hobby? Ja. Hoe lang heb je die nou? Ik denk een jaar of 8. Oh, dus die heb je niet vroeger zelf ook gereden? Nee. Ziet je agrariër? Nee? Nee. Ziet je Hobbyboer ben ik. Oh, hobbyboer. Maar wat heb je... Is dit een peerdentrailer? Is dat ook van hoe? Ja, dit is van mijn broer. Maar heb je iets in de peert gedaan? Of zo? Ja. Aha. Daar hebben we het huwelijk van nodig. Ja, het kon ook veel wat anders zien. Maar dus je ziet zelfvoorzienend als het gaat om het voor of de peert. Ja. Heb je gefokt altijd? Ja, van die kleine pony's heb ik nou nog een stuk of 30. 30 ponies? Ja. Maar die middeltjes zeg maar. Is dat er één erachter? Nee, dit toevallig niet. Die lopen bij achter het huis en een horst heb ik lopen. En dat zien er van die, wie groot zien die? Ja, zoiets. 80 centimeter, 85. En noemt ze dat dan een dwergpony? Ja, midden. Of wat wil je een Shetlander nemen? Ja, Shetland, dat is dan een meter hè. Dus nog kleiner? Nee, ja, dat zie ik gewoon de kleine Shetlanders. En wat moet je in godsnaam met 30 ponies? Ja, hobby. Met de hand gelopen hobby. Ik denk dat die lusten wel wat, of niet? Nou, dat valt wel mee hoor. Ja? Als die wat gaas hebben, dan heb je al genoeg. Oké. En heb je er altijd zoveel gehad of zijn het er nog wel eens meer geweest? Nee, meer nee. Veel maar langs en meer. Ja, dat zijn wat meer als uit nou. Maar... Een hobbyboer. Dit duurt voor papa het gras mee of zo? Of wat is dit aan het doen? Ja, dan is... Die zien de heggen knip. Oh zo. En duurt hij een beetje helpen? Weet je dat niet wakker dan. Hé, maar als we nou zo je zwaaien, zou je daar dan komen? Ik denk het wel. Ja? Dat beweegt dan Deze zwaait wel terug. Ja, daar kun je aan. Daar kun je aan. Kijk. Ja. Een jong manneke, sterke bieren. Maar dat wordt dus de zoon van een nicht van hoe? Ja. Oké, heb ik dat toch goed begrepen. En dit nu ook dukker helpen? Ja, je bent dan is je erbij hè? Ja? Ja. En is hij ook hier met de peertjes bezig of zo? Ja, die reed zelf ook pony. Op die ponies? Ja, die grotere ponies. Oké. En dit is ook een Hegelsumse? Ja. Heel de deur. Ja. Maar die ponies, is dat ook werk ook geweest? Of alleen maar hobby? Nee, dat is puur hobby. Wat heb je dan altijd gedaan als ik vroeg nu? Ja, laserplaatwerker. Al dus een techneut? Ja, de betalen op geld gezet. Dag meneer. Hoi. Ah, hoi, ik ben Bas. Jens. Jens.
Nou huur ik dat stig, als er heel gaat te doen is, dat stig meestal wel kloos die is om te helpen. Wat vindt zich toch zo leuk aan? Meehelpen. Gewoon helpen? Ja. Dat vindt ze leuk? Ja. Oké. En wat heeft ze nou precies gedaan vandaag? Die hooibaal op die pellets gedaan. Dat is best zwaar werk, hè? Nou, met 2 maanden. Ja, ik zag Valt ook wel net, mee. toen we reden net al een keer neer, en toen zag ik ook met z'n tweeën, dat weegt toch wel wat. Ja, maar hij doet voornamelijk het werk. Ah. Spreek je alleen Nederlands? Ook een beetje Engels en Duits, maar Duits niet heel erg goed. En hegel soms dan? Dat kan ik niet echt. Nee? wat wordt er bij jou thuis gewoon Nederlands gesproken? Ja, meestal wel ja. Oké. Ja, en op school zeker ook, hè? Ja, Heb je nu vakantie nog? gelukkig wel. Maar maandag gaat het jammer genoeg weer beginnen. Hoe oud ben je? 13. Tweede klas middelbare. Ja, ga ik nu heen, ja. Wat ga je doen? VMBOT. Maar wat ik later wil worden, weet ik nog niet. Iets met paarden? Nou, dat denk ik niet. Ik denk iets in de techniek. Ah, kijk. Ja. Doet je nog wel eens wat met lassen en technische zaken? Nou ja, ik werk nog, dus Oh, je ziet nog wel, ja? ja. Heb je een eigen zaak? Nee. Maar dan help je niet mee of zo? Nee, bij daar help ik niet mee. En waarom zou je graag de techniek in willen? Het lijkt me leuk. Ik vind het leuk om dingen te maken, ook op school met techniek. Wat maak je dan zoal? Ja, ik weet niet hoe je het dan moet noemen, maar rare dingen een beetje. Gewoon, ja, ik van alles. Nou, dingen met hout en zo, maar later ook met metaal en zo. Maar dat moet ik nou ook al. Spaarpotjes bijvoorbeeld, zoiets. Dat maak ik eigenlijk nou voornamelijk daar. Zelf dingen maken, dat vind je leuk? Met je handen werken? Ja. Heb je nog meer hobby's? Drone vliegen Kijk, en vliegtuigen. Daar vlieg ik ook wel graag mee. jij vliegt zelf met vliegtuigen? Niet echt model. Modelvliegtuigjes? Ja, nou nog steeds geen model, maar gewoon vliegtuigje. Waar je gewoon mee kan vliegen. Ik kan het zelf niet goed, want ik ben pas begonnen met het vliegen. Maar met drones kan ik iets beter. Want je mag eigenlijk als je geen vergunning hebt, mag je met drones niet boven mensen vliegen, hè? Ja, maar wij vliegen gewoon ergens op het trapveldje vliegen wij normaal. Maar wij filmen bijna nooit iets of zo. En als iemand commentaar geeft wat we eigenlijk nog nooit hebben gehad, dan stoppen we wel gewoon. Maar ik kan het anders ook nog gewoon bij Apollo doen, daar vlieg ik. Oh, dat is de modelvliegclub. Ja, Jan Horst, ja. Ja. Maar heb je zelf een vliegtuigje? Ik heb er zelf één, we hebben er nu nog één besteld, een kleine die tegen een stootje kan. En ik heb zelf ook 2 drones, maar eentje die heb ik een beetje kapot gevlogen. Doet een motor niet meer. Ja, drones en kapot vliegen, Rudy. Ja. Jij hebt... ja. Had je geen communicatie meer, geloof ik, hè? Ja, Rudy heeft mijn cameraman, Ja? die heeft ook een drone gehad. Bekende? Bekend merk? Ja, we mogen geen merken noemen. Was het een bekend merk? Ja. Het was een bekend merk. En daar was je mee aan het werk en toen is hij te pletter gevlogen tegen? Tegen een gevel aan. Wat is? Tegen een muur aan. Tegen de muur aan. Ja. Wat was het? Een storing? Ja, het was een storing. Hij verloor zijn contact. Hij verloor zijn contact met de bediening. besturing. Met de besturing. Ja, Jij wel eens gehad? nou ja, ik heb het eigenlijk niet echt gehad, maar ik heb zo'n speelgoed eigenlijk dingetje nog. Maar bij Apollo vlieg je echt met zo'n snelle dingen. En daar heb ik ook wel eens meegemaakt dat gewoon zo'n ding in één keer verbinding valt. Bijvoorbeeld als de andere het op hetzelfde kanaal zit, dan vliegt het in één keer uit. En dan mag ik ze gaan halen. Maar je hebt er nu ook eentje die tegen een stootje kan, zei je, hè? Ja, die van mij kan wel tegen een stootje, maar zo'n beginnersdingetje. Maar wel met een benzinemotortje erin? Met Of elektro? elektro. Oké. En wie is dat? Dat is ja. De buurman. Ah, een buurman.
Dit is me eigenlijk hetzelfde werk aan doen. Ja, En waarom pakt hij het niet in plastic en geen wal? hier kan we binnen zetten. Ah, oké. En ik laat dat boete staan. Komen de ponies door de winter mee door? Dat is niet nodig. Nee? Nee. Ziet je wel eens met hun mee geweest, naar het model vliegen? Nee, nooit. Dat nog nooit. Dit jaar is zo lang wel. Nee, pas in deze vakantie. Maar droomvliegen doe ik al bijna 2 jaar, denk ik. Maar je zegt, ik film niet veel, Nee. maar film je wel eens? Ja, wij gaan soms keihog. Ja, keihog. We gaan wel eens de hoogte in, dan kan je daarachter die wij dan nog zien. En doe je dat dan alleen of met een vriendje? Met een vriend. Die gaat er met me mee, ja. In de wei, maar niet naar Apollo. Dat doe ik met mijn vader samen. Ah, dus en die heeft ook vliegtuigen? Nee, toen hebben wij er nog 1. En ja, wij gaan daar dan mee vliegen. Pap is er 1 keer mee gevlogen. Ging een beetje fout, de struiken in. Maar ja. Kan gebeuren. Ja. En nu laat hij jou vliegen? Ja, maar ik krijg nog hulp van iemand. Oké. En wie betaalt alles? Mijn vader natuurlijk. Maar je vindt het wel leuk? Ja, ik vind het zeker leuk. En nu ben je 13, hè? Ja. Ben je nog straks van plan om een baantje te gaan zoeken, om die hobby's ook te kunnen betalen, straks zelf? Ja, zover heb ik eigenlijk niet echt vooruit gedacht. En krijg je ook voor jouw hulp vandaag, krijg je daar ook wat voor? Nee, Nee? vrijwilligerswerk. Vrijwilligerswerk.